als je in de stromende regen ligt, dat is wel een raar indicator. Ja, zeker met deze kou. Hi, met 32. Hi, we hebben even een vraagje over onze melding. We gaan dus naar Soest, naar die aanrijding. En er staat in de melding gevaar voor hulpverlening. Ja, en we hadden ook een suggestie. Is niet een idee gezien de weersomstandigheden dat we met de A1 die kant op gaan, gezien de kou en de regen? Gaan we doen. Goed. Ja? Of gaat Ga je even overleggen. Oh, oké. Oh, we staan midden op de weg. Ja? Ja, dan gaan we doorrijden naar de... Het is ook midden in de spits hier, hè? Dus het staat helemaal vast aan Soest. Ja. Oké, nee, dat is goed. Oké, top, dank je. Dank je, joe. Ja, we mogen dus doorrijden. Gevaar voor hulpverlening dat hij midden op de weg staat. Oké. Hij zegt, ja, ik zie het ook staan. Ik weet echt niet wat ze ermee bedoelen. Ja. Nou. Maar het is geen angst. Ze zetten het er niet voor niks bij. Nee. Of de situatie daar gewoon gevaarlijk. Voor aanrijdsgevaar of soort dingen. Nou, trouwens, als we het buiten doen en als je snel mogelijk die andere doen. Ga je het goed plan? Dat lijkt me een heel goed plan. Buiten staat een vieze koude wind en je bent een zijkant en je ligt op een koude straat. Ja. Dus dan is hypothermie gewoon een reëel ding nu. En als je weet dat je ook nog eens een keertje midden in de spits die kant moet. Meestal is de Beekstraat een hele drukke weg. Ik Soest. Ja, dan wil je daar gewoon geen 20 minuten over doen. Nee. Hij ligt er misschien al eventjes weg hoor. Nou ja, voordat wij de melding krijgen wel. Nou, even doorpakken als je snel naar die andere in. Maar is het goed kijken wat hij heeft, hè? Wat dat is. Ja, dat absoluut. Maar niet nodig tijd voor spullen buiten. Gewoon even het traumaprotocol in, zeg maar.
de auto dwars op de weg staat. Ja. Maar volgens mij is Ja, het nog misschien steeds weer een dwars op de andere weg. auto, dat kan natuurlijk. Het zou kunnen. Of hij is doorgereden na de aanrijding en toen toch gestopt in de weer. Ja, dat maakt op zich nog niet uit. Dit weer zo uitkijken voor onzichtbare fietsers. Ja. Ik heb er voor mijn kinderen regenpakken kocht ook wel eens op. Ook wel eens over verbaasd dat alle regenpakken gewoon zwart of donkerblauw zijn. Of Ja. bijna geen reflectie erop. Zeker van die fietsers die geen lamp aan hebben ook nog. Nee, dat zijn er allemaal wat. Valt helemaal stil die auto. Even gasten, dan gebeurt er niks. Ja, keurig. We hebben niet een exacte locatie doorgekregen, dus als je even goed mee wil kijken. Ja, er stond bij het hoofd van het sportcentrum bij het politiebureau. Het politiebureau. Ja, het hoofd van het sportcentrum bij het politiebureau. Dus we zullen afgelopen. Het politiebureau zit hier rechts zo meteen op de Walweg. Oké. Maar, bij het politiebureau of niet in de buurt? Het is daar, Verderop. die kant, daar. Oké, ja, dankjewel. Nou ja, toen rijdt de politie. Ja, omdat daar ook net een auto weg... Oh, hier gewoon. Oh ja. Even kijken. Nou. Er staat zoveel, dan kunnen wij er blijven. Oké. Ja. Dat wil je bijna zeggen. Ja, maakt niet uit.